De lichten maar aangelaten, maar wat heb jij met het licht eigenlijk? Nou, gelukkig een hoop. Zonder kan niemand. Ik heb heel veel met het licht. Ja, de nieuwe single die gaat erover. En ja, ik ben er enorm blij mee. We laten het licht uit. We doen het, eigenlijk heb ik dus eigenlijk helemaal niks met het licht, want ik doe het uit. Er komt een remix van. Ja, hij is eigenlijk pas net uit. Maar ja, speciaal voor de après-ski-gangers komt er een hele dikke vette partymix van. En ja, die wordt geweldig. Wordt helemaal goed. In principe hadden we 2 voorkeuren liggen van het nieuwe album, wat er straks gaat komen. We krijgen echt een rete goed album, krijgen we. En daar hadden we eigenlijk 2 liedjes, totdat Ronnie op het idee kwam om een oud liedje, wat jullie niet kennen, in een nieuw jasje te steken. En dat is zo ongelooflijk goed uit de verf gekomen. Dus ik heb bij CNR aan de bel getrokken van jongens, luister hier even naar. Want ik vind het een hele dikke vette single en een dikke vette kroeghit. Absoluut een erg leuk liedje. Maar de naam, ja, ik durf hem nog niet te noemen. Ik weet niet of het mag. De site www.ronnievanbemmel natuurlijk. Daar blijven we goed op de hoogte van alle nieuwtjes. En natuurlijk niet te vergeten de Hives. Vandaag de dag erg belangrijk. Ik heb zo'n idee dat de Hives op het ogenblik nog beter bekeken wordt dan de gemiddelde site. En ja, je wordt er wel eens gek gebombardeerd met nieuwsberichten. Maar ja, blijf gewoon echt veel kijken, want dit jaar gaat er echt veel gebeuren. Het Nederlandstalig repertoire is zo erg in de lift geraakt de laatste paar jaar. Maar in Hilversum blijft er toch nog wel een beetje achter. Dus ik vind het ook eigenlijk wel een beetje nodig. Ik denk dat ze gewoon maar een beetje wakker moeten gaan worden in Hilversum. En gaan zeggen van jongens, oké, hup, erdoor ermee. En er is plek voor en er is gewoon vraag naar veel meer. Ja, luister maar in het land, luister naar de kleinere radiozenders ook. Die hebben zo mega veel luisteraars. Er is gewoon echt vraag naar. Ik vind het gewoon keihard nodig.